Een sportgala voor de crème de la crème van de Nederlandse sportwereld bezit een soort glitter en glamour. De smokings worden weer uit de kast lutsen. Dan zitten we altijd wel strak in het pak, maar net op deze manier. En je hebt erbij en dan doen we het pakje maar gewoon weer even aan en dan geven we het weer op aan. Dat doen we gewoon. En voor de vrouwen wordt het weer even op het tosken bieden. Nou, ze zijn echt super heeg. Ja, ik kan zo even laten zien. Ze rennen net heel comfortabel, maar dit is pas echt de topsport. Op zijn jongen best chauvinistisch wezen, toch, Sherida? Ik heb op Sven Kramer gestemd. Fries, hè? Ja, en ik vind dat wel wat hebben. Zelf ben ik een Fries, hij is een Fries, dus dat is wel mooi. Want dat zelfs Erika Terpstra uw Fries succes gunt. Met mijn Friese achtergrond heb ik natuurlijk ook wat speciaal met Friese sporters. Maar uiteindelijk gaat het om mijn knikkers. Waar zijn de sporters van het jaar 2000 Santje? Ja, wat Marit Bouwmeester elke keer waarvan ik ook krijgt, vind ik heel bijzonder. Dus onderhoor ik daarop stemt. Ik vind wel dat Tom Dumoulin de sportman van 2000 is. Giro natuurlijk won en ja, dat is gewoon fantastisch. Daphne gunt het Marit. Ja, ik vind het heel leuk. Dus ik kom echt uit een beetje. Mijn vader komt uit Friesland en die zeilt zijn hele leven al. Dus ik zeil regelmatig ook bij mijn opa en oma. Dus voor mij is zeilen ook echt leuk en ik ben ermee opgegroeid. Maar je wil het toch winnen? Hoe moet het nou vanavond? Nou, vanavond denk ik dat het een enorme eer is dat we genomineerd zijn al. Dat is echt al iets bijzonders. Maar naar Arie en Daphne een feestje vieren en net Marit. Ja, ik ben gewoon ik ben wel geïnspireerd. We zijn maar in sport omgeet en ik vind het een mooie sportvrouw om te zien. De Oranje Leeuwin, die ga ik wat te vieren. Kampioenen, kampioenen! Ja, ik wil wel even vieren, ja. Jongen. Wat een ding is dat. Ja, mooi hè? Ja. En Bouwmeester, die hier de uitslag nog beïnvloeden kan. Ik wou het net zeggen, maar mijn stemformulier zit nog in mijn tas. En Nee, dit mis net. Maar het liet even zien. En toen moesten we dus de rit lopen roepen. En daar hebben we zo lang moeten in. Dus het kon al net meer stemmen. Dus mijn stem had net in. Ja, dat was heel slecht. Oh, dat ging net op tv met de Cese.